zou ik willen vragen of onze wethouder nog wel levend alvast naar boven wilt komen. Want hij zal straks voor deze feestelijke opening gaan zorgen van onze Riekswaeg Noord. Eigenlijk de belangrijkste weg vanuit de historie gezien, de Rieksweg. En het woord Riek houdt meer te maken met dat het een weg wordt die misschien ooit betaald is door Den Haag. Maar ja, vandaag de dag moesten ze het vooral zelf doen. En het zelf doen, dat doen ze als gemeente, niet alleen, maar dat doen ze samen met de gemeenschap. Vanaf de Ligne. Zijn je op het vet staat, voorzichtig! Kijk eens!